We staan in Jonas en de Walvis. Dat is een water- en speelparadijs. Achter mij hebben we een grote apenkooi met een grote luchtkussen. En achter jou zit het zwembad. Wij komen hier nu in 4 of 5 jaar, in de herfstvakantie meestal eventjes met het zwembad en de balbak. Superleuk voor de kinderen. Het is gewoon een leuke indoor speelhal en wij kunnen gezellig aan de koffie en vanmiddag even aan de borrel. Nou, deze week zitten we vol. Afgelopen weekend zaten we vol, deze midweek zitten we vol. Maar volgende week hebben we dan het zuiden, ja, en dan is het wat minder. Dan hebben we één regio herfstvakantie, dat is dan het zuiden. Ja, en dat is niet zo druk dan. Heel veel zuidelijnen gaan niet vaak noordwaarts. En dat merken wij heel erg. Je kan naar het zwembad en je kan heel leuk spelen. En vermaak je je wel wat? Ja. We proberen deze winter 400 vierkante meter bij te gaan bouwen. En dan met name voor de doelgroep 10 tot 15-jarigen. Om daar iets unieks voor te gaan bouwen. Dat heeft eigenlijk nog niemand in Noord-Nederland. En nou, we wachten eigenlijk op de laatste klap van het bestemmingsplan. Dus dat wachten we nu op. En als dat door kan gaan, dan kunnen we deze winter gaan bouwen.